Zo, zijn er hier mensen die nog nooit een parkeerboete gehad hebben? Ja! En gaan een auto zeggen? Jawel. Oh, Ik heb een handicaptekort, hè, man, met overal zo. oh, goos. Ja. Oh, maar zie. Kan ik het wel anders vragen? Zijn er hier mensen die een parkeerboete hadden? Ja. Mijn hier een nummerke voor de parkeerwachters. Meneer de parkeerwachter, meneer de parkeerwachter. Ah, we zijn gaan verder te bespeuren. Meneer de parkeerwachter, ik heb me vast. Hoe heb je het gezien? 5 minuten. En gaan aarden misschien. Of zo het kan misschien. Dat kapot is. Nu, maar je ogen is er niet mis. Meneer de parkeerwachter, meneer de parkeerwachter. Geen moment niet opgelet. En hij me een bongen zat. Verstoord. Ze rare tin. Morgens dan uw werk. Oh, me toch niet zeggen dat je hier niet anders kost te vinden. Wat dan de parkeerwachter? Zeg je, wist het me misschien? Kan toch niet zijn dat je het dan niet gezien? En hij me niet in bongen zat? Ik heb al zo lang geen boete niet meer gehad. Madame de parkeerwachter! Meneer de parkeerwachter, meneer de parkeerwachter. Is er toch gebeurd? In jonge jeugd? Meneer de parkeerwachter, mocht je niet? Of was van moeite? En zie je eigenlijk maar je schoonmoeder getrouwd? Doe je nu naar rode mensen snakt en snoot? Een rekening dan in de rutte plakt. Meneer de parkeerwachter, meneer de parkeerwachter. En weet je niet goed meer waar naartoe? Meneer de parkeerwachter, en je loopt hier zo te doen op je zoon. Of zie je aan het rekenen en probeer je wacht te steken. Achter een auto misschien. Eén ticket heb je nog aan. Madame de parkeerwachter, wat moet ik juffrouw zeggen? Please, schrijf me toch op. Ik heb het ticket gepakt. Zelfs niet van de kaart. Ik wilde hen lagen. Ik vraag dat mijn blote knieën. Laat me je zo toch niet wegrieën. Madame de parkeerwachter. Maar goed, dat goed.